houden, schiet eens op, we zijn niet meer te houden. De hele tent moet op zijn kop, we gaan een feestje bouwen. Je staat maar wat te hangen en alles lijkt te sleur. Het leven moet een feestje zijn, maar juist een feestje. Momenteel ben ik eigenlijk niet zo gelukkig als ik zie de stralende zon, het fantastische weer. En wetende dat rond deze tijd 2:30 normaal de stoet zou uitgaan, dan ben ik bedroefd. Bedroefd omdat wij niks kunnen organiseren, omdat wij een leeg dorp hebben, een stil dorp hebben. We hebben er dan ook aan gehouden vanuit de minikil de reuzen op te stellen, terug de pomp te bekleden, een plankarde aan het gemeentehuis te zetten, met dank aan de zorgverleners die de afgelopen jaren toch heel wat inspanningen gedaan hebben. En wij blijven verder werken, ondanks alles, naar een carnaval toe in 2022. Wij hopen terug op hetzelfde weer en ik ben ervan overtuigd dat het terug fantastisch zal worden. Geef je over, gooi het los, wordt tijd dat je geniet. In deze stoet van zotten kun je ook jezelf zijn. Zo gaat het alle dagen en het doet geen pijn. Hop, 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 schiet eens op. Wat vinden we van het initiatief? Doe je dat denk Wat zeg je? Wat vinden we van het initiatief hier? Ja, ik vind het geweldig eigenlijk dat onze carnavalsvereniging toch nog iets doet op een dag van vandaag. En eigenlijk met onze vier reuzen. Ja, eigenlijk heel fijn dat ze dat doen. En geef toe, het had toch fantastisch geweest. Ja, ja. Vandaag, carnaval. Duizend zon. Eigenlijk heel jammer. Maar volgend jaar, Mark, zijn we hier opnieuw met duizend keer meer volk met hetzelfde weer. Afgesproken? Daar reken ik op. Ja, bedankt. Ja.